De nieuwe posten komen op de Jouwer, in Frenscher, de regio Oud-Wanne en Grauw. De tijdelijke post in Bolzet krijgt een permanent karakter en die van Burgum verhuist naar Katrebra. Dat de nieuwe posten er komen is van groot belang, vindt Ambulance Friesland, de organisatie die verantwoordelijk is voor het patiëntenvervoer in uw provincie. Nou, dat is voor ons heel belangrijk, omdat we nou in ieder geval een minuut sneller bij onze patiënten wezen kunnen. En we proberen eigenlijk overal in Friesland nou binnen 15 minuten ter plaatse te komen. Kam je dat nou te vaak te let? Ja, we redden op dit moment net om overal binnen 15 minuten ter plaatse te komen. En dat hier simpelweg mee te maken dat we net genoeg budget hebben om dat te bereiken. Door de uitbreiding komt het aantal ambulanceposten in uw provincie op 22. Na de opening van de nieuwe posten kunnen de ambulances aanstaan 95% van de gevallen binnen een kwartier te plak wezen. Ik kan nooit 100% garanderen dat het overal binnen 15 minuten is. Dat zullen we in de toekomst ook niet garanderen kunnen, want er zijn altijd factoren die het verzwaarden kennen dat net lukt.